Wij hebben dus met 3 man dit weekend georganiseerd voor de Jaguar-club, voor de landelijke Jaguar-club. En dat is dus morgen de dag op de rit rijden. En de voorbereidingen. En dat is heel spannend, want er komen 100 Jaguars hier in Ameland aan. Van de morgen is er een groep gekomen, juster is er een groep gekomen en vanmiddag om 11 uur, dan komt de grote klapper. Dan hebben we zondag op het boord. En dat is natuurlijk heel spannend, want dan heb je alle type Jaguars een beetje binnen waren. En dat is dus Jaguar-vlaggen. Dit is het echte logo. Het kind misschien leien. Wat vind je nou zo mooi aan een Jaguar? Mooie auto's ben er net. Het is een klasauto, het is een Engels product natuurlijk in die tijd, nog net meer, maar toen weer een Engels product. Dus het is heel bijzonder. Ze hebben wel eens pech, ze merken wel eens stikken, maar ze merken vaak dat ze je brengen waar je heen wil. Dus dat gaat heel goed. En als je van maar horen zegt, dan komt het uit clear. He? Het hebben we ook een drukte van, hè? Ja, het is allemaal vrijwilligerswerk. Hè? Ja. Nou, maar zo is dat een heel mooi ding duidelijk, denk ik. Tevreden? Mooi beeld, ook net. Dit kan het missen. Je bent wel een enthousiaste man. Absoluut, absoluut. Dat mag ik, hè, daar ken je zo niet van. Nee? Nee. Ja, ik ga er zelf niet erg in, dus het doet me echt niet zeer als ik enthousiast ben. Dus het is altijd clear. Maar waarom nog krijg op Ameland? Wat zeg je nou? Het mooiste stukje Boeteland. Zo staat het op een kaart van Ameland en dat vinden wij ook. Het is echt het mooiste stukje buitenland, staat op een kaart. Buitenland? Buitenland, ja. Het is dan, wie bent aan de zee hoor? Neem maar even zee toch? Tuurlijk, je mag het wat mooi brengen toch? Een mooie dun en mooie natuur. Je kan geen kant uit op zijn eiland maar 100 Jaguars. We rijden hier 25 kilometer. Net hier snapt het. Net hier snapt het. Maar het eiland is 24 kilometer lang. Daar valt nog een keer 10 meter af die een paard is. Ja, maar als je 4 keer hetzelfde rondje rijden dan... Dat gebeurt net. Zo, oorsom, zo ze het dan net dat ze op dezelfde dik zitten. Hè? Dus het komt helemaal goed. Een hele enthousiaste groep hebben we hier morgen binnen. Ze gingen net uit de bar wij, mevrouw Koning. Echt net. Ze bleven de hele nacht in de bar. Nou, ik hoorde dat het licht en het muziek uitgaat om 1 uur, maar, maar zo gaat het gebeuren. Absoluut. Ja. Dus het wordt heel leuk. Dat weet ik nu al. Ja! Hoi! Ja! Hoi! Een mooie sliert Jaguars van een dikke kilometer. Of net aan. Schitterend. Maar hier heb je het verdiend? Ja, absoluut. Absoluut. Mijn dijken net besteken. Ik ben nu al ervan overtuigd dat we het hele weekend slagjes zullen. Absoluut. Goeie. Goeiedag. Wat ben je on van? Nou, even wat op de straat neer. Het is 40 hier zitten erin en dan moet er wel eens een keer wat opnieuw gebeuren. Hè? Het laat er wel clear zien, dacht ik. Jawel, hè? Ben je er wel tevreden hoor? Ja. Nou, gelukkig. Ja, ik ben hier wat beheerder van dit huisje. Het is een simmerhuisje van Stichting Zomerhuisjes Rijkswaterstaat. En nou ja, ik ga 40 jaar bij Rijkswaterstaat werken. En nou ja, dan moet er wel wat opgeknapt worden, dus dan doen we dat dan.
Maar ben je dan een soort van conciërge van de Rijkswaterstaat? Ja, nou ja, de vader nemen ze dat van dit huisje. En dan, en mijn vrouw die doet dan van binnen alweer wat inventaris even alles weer scheen voor de simmer. Hè? Dan kent we in de verhier. Dus, Maar doe je dat dan vrijwillig of? ja. Wat aardig van jou. Nou ja, goed, ik ben een kluster, ik mag graag wat klussen. En dan, shit, dat is de man met ook bezig. Hoi. En die is met Ruud nog helemaal in. En ik ben graag een klusser. En ik ben nou 10 hier, ben ik Ruud. En ik ben al mijn pensioen en ach, daar word je wel eens even wat van. Hè? Dat, Ja. Ik vind het aardig werk en vooral met dit water bij, nou wat wil je nog meer?